Yes guys, is Boboy. En welkom bij met zin. Welkom. Kleerling. En vandaag focus ons op Crowbars. Yo. Zo, die naam Crowbars is interessant. Die Crow en Crowbars is een acronym. Is een afkorting. Het staat voor Kyle Represents Originality. Maar zijn rechte naam is eindelijk Kyle Volman. En hij is originally van Parkwood in Cape Town. En je deed zoals mal. Zij maakt me mal. Baby, zij maakt me mal. Zij maakt me mal. Girl, ik like ze, zij lijken een toppie. Zij maakt me mal. Baby, zij maakt me mal. Zij maakt me mal. Girl, ik like ze, zij lijken. Gramadulas. Van die hoed af, die zie gramadulas, zoas. Zij me krijgen die pad, haal je hoed af voor boeta. Ik kom al voor jaren met die goed aan. Sudan, moet ik moest je koning wisse spoena. Wat niemand heeft in. Binnen niemand heeft wat ik het. Ik weet niet, ik is different. Ik flip die script, zij wil praten van stijl, ze get. In zijn nietste district, Dom, waar hij schoot te schiet naar KGM toe. Zo, wie is Crowbars? Zoals ik zei, Crowbars' rechte naam is Kyle Jude Lincoln Volman. Hij was geboren op 12 november 1994. Hij is originally van de Parkwood in de Kaap en hij begon rap in 2009. Zo in 2010 heeft hij begonnen recorden. Alhoewel hij begonnen rappen in 2009. In 2009 heeft hij dit gedaan voor de fun. Maar in 2010 heeft hij begonnen voor hemzelf recorden. En hoe dat gebeurd is, een braaf van Crowbars was een connect, was een koppel basically met een groep met de naam van CTB. Nou, CTB is een andere groep in die Kapen wat ook gerappen. En die braaf van Crowbars dat een koppel is met hulle, heeft zij met hulle opgelinkt. En CTB heeft basically een programma voor hem gegeven, voor Crowbars te geven om voor zichzelf te recorden. En toen hulle begonnen recorden, daar vandaan af, toen maken hulle net kijk. I glitz, I rhyme, that's just. All the men just cut to my numbers, that's just. Why you always look big, cause you just. I ruk it and I pluk it op je beat, that's just. You can't in my DM posting pic, she just. She weiß that she digging on my style, that's class. And I raise her by a donkey, but I'm married, so wach. I don't wanna have this conversation, girl, it's nacht. If I do, blowing up my phone, no krach. On that super away, cause I lam yell dag. Till my battery is flat, no charger, that sucks. I need to make a call, very urgent to my boss. Cause a customer complain, cause I took him for a gat. Cause they ras on my kop and babalas from the top. And the auntie wouldn't stop. Job is on the line, I'm Rob. Plus this braai niet te skop. Die Brent Crowbars was geboren in maart 2020. Zo van 2009 tot 2020 voor die jaar het die man net gewerkt op zijn kracht en zijn aard. Dat wordt gezegd dat Kyle het famous geworden toen een vriend van hem een video van hem maakte toen hij rap en het post online. En daar vandaan af, toen gaat het net viral. Hey bro, nobody vaza blades en mijn big up voor de kapen zijn. Yes, zeg me wie die honden wat mijn naam is. Wittelen wat doe ik op een mic als ik het zaad is. Wittelen wie, die beste artists en die kapers. Ik get een boekje vol nummers van alle dames. Zij denken ze kan rap, ze maken je bananas. Ze stop, ik twijfel of het waar is. Ze kan niet praten, is die level van mijn gepaas is. Hoe lijkt het dan voor mij, ze schrijven niet op het zames. Cause wat ik breng is status en als het dan niet brand is, kiel ik het dagelijks tot het einde van die maan is. Ja, ze stien aan mij, maar keer zijn partners. Ze kan me zworen dat ik die katsie van die baan is. Haatless, ik hou ze maar je pa en je maders. Hoe komen ze hier is wat die vraag is. Als zij niet weet, kom ik wees je gewoon wat klaas is. 100 tijd van mijn tafels en als ik eens begin, het is het zomaar ook mijn laatste. Skill het en dan niet en dan nou is gewoon je begrafenis. Die is gededicateerd voor allemaal jullie bastards. Als je beef heeft met mij, moet het zassen. Die gaat dit voor iedereen in elke manschap. Voor iedereen wat mij wil aanvat. Ze kan maar nou komen, ik kom al een lang pad. En als ik klaar is met die kak, gaan ze mijn hand vat. Ik is uit, op elke manschap. Iedereen wat mij wil aanvat. Ze kan maar nou komen, ik kom al een lang pad. En als ik klaar is met die kak, gaan ze mijn hand vat. Ik is van die pa, goed zei.
Kies maar hoe ik praat, oké? Ja. En op Bavaadse blade, ze moet big up voor die kaap op Jay. Ik zie je voice, zij kom in je base, zij schrijf rijmpjes wat klinkt zo zij te geschreven. Als je wonnen, je nummer wordt ik tegen. Allemaal die John Wicks is wijs van mijn tricks. Niemand heeft nog ooit van mij getraind, zo ik zal mezelf niet kan vergeten waar ze niet complainen. Ja, ze kan me niet blamen, maar zij ziet daar als mij niet. Ik kan me zien, ja, ik was geboren met die lane. Ik was een wijze fucking baby. Ze is een baby, ze is een wijze. Zij doet maar gewoon van rib, ze weet hoe het leek. Ze weet ik praat een kakkie, bro, ik hou niet van die tasty. Ik laat die poppen dansen, zij speelt poppen huisje. 1, 2, 3, 4, 5, schrijven voor een lazy. Want voor alles wat je kan zien, je brain zit die spicy. Ik praat die kakkie, bro, ik hou niet van die tasty. Aan Beyoncé en shit waarvan zij zie. Je in elke manschap. Eén dag hier wat mij wel aanvat. Dat is net kak. Ik maar. Toe die video viral word en toe het Crowbar se hele lewe verander because why the industry vir hom gesag na die. So die bra van Crowbar wat die video gemaak het saam met Crowbar songs rekord tussen 2009 en 2013 en die songs het goed gedoen en dan het het ook so goed gegaan dan was hulle dood en dan was hulle op en die laatste song wat Crowbar se rekord het op sy eie fooi gesign het in 'n label was in 2013 en van wat die bra van Crowbar is die video geüpload het en het viral gegaan het soos die jare gegaan het het net viral gegaan en eventually het 'n label vir Crowbar gesign met die naam van een Revolution. Okay. En nadat de Revolution voor Crowbar gesign en te record Crowbar zijn eerste single met de naam van Mal. En geloof mij, die single is Mal. Girl, ik verloor mijn kop, want nou wat in het is zij. Ik heb daar gedraaid om het te stoppen. Ik heb toen beseft dat ik moest mijn tijd. Baby, zij maakt me zo befokt als ik niet zo zit in naar je kijk. Zij zal maken mijn brein ontploft, niet voor die way hoe zij kan lijken. Plus je ways, maak je goed. Ik zal zeggen, het is het 10, maar het is weer voorbij. Zij is zo'n 100.000 miljoen in nog. En dat zo weet ik, dat is die één van mij. En ik zal twijfelen om jou te los. Baby, dan zie ik het daar nog tijd voor games. Jij, zij, babe, ik heb de zin dat te doen aan mij. Zij maakt me mal. Een fun fact van Mal, en diezelfde aan nadat hulle die video gepost het, doet hulle amper 3000 views gekry in 1 aan. So Crowbar is basically gesigned aan een record label met de naam van Revolution. En Revolution wordt geowned door Celeste Mitchell. En Celeste het voor Crowbar basically gefind op het internet. Zij het voor Revolution basically geregistreerd als een company. En het gefound. En zij het in zijn artist gehad toen ze die company geregistreerd als een company. It's going bigger right now. Celeste? So yeah, like Carl said, his friend posted a video of him. So 3 years ago, I decided that I'm finally going to do this thing, the label thing, and invest my time and energy in someone, but I wasn't sure who yet. And last year, I went ahead and I registered the business without an artist or anything. I just, did my thing there. And then I was looking for someone, silently watching, sharing people's stuff, asking people to tag me and stuff if they find stuff. And someone tagged me in his video. When I saw it for the first time, it had like 7,000 views. And then I would watch it like every now and then. And then the views started climbing and I fell in love with the video and him as an artist as well. Like there was just something so special about him, something that I ever... En sy basically maak research vir talent. Sy toe opgekom op Crowbar waar iemand vir die link gestuur van Crowbar se video. Sy het dit gekyk en verlief geraak op die video. En daar vanaand af het sy vir Crowbar gesign vir hom guidance te gee. En basically vir hom naar die next level toe gevat. Die nog video's te drop, nieuwe music te drop enzovoorts. So die van julle wat wonder wie is Celeste Mitchell? So Celeste Mitchell het gewerk op een
op radio station some DJ Ready D. Die vir baie van julle ken vir DJ Ready D. Is 'n baie famous DJ en hy promote Afrikaans hip-hop. En soos 'n les was saam met DJ Ready D. Hulle is basically van die mense wat die fondasie gelê het vir Afrikaanse rappers. En op hulle platform met hulle kans gegee vir Afrikaans hip-hop artists en rappers om basically op hulle platform te kom rap en 'n naam te kom maak vir hulle. So Celeste het maar nou net besluit om op haar eie te gaan as independent en haar eie record label te begin. En so sit opgekom met Revolution. En hy jou eerste artist wat sy gesign het, is glad niet te bed. So wat het Crowbars gedoen soveel? Crowbars het ernstige tricks, ernstige bangers, soos mal. Maak me mal, baby, zij maakt me mal. Zij maakt me mal, girl, ik like ze, zij lijken een toppie. Zij maakt me mal, baby, zij maakt me mal. Zij maakt me mal, girl, ik like ze, zij lijken. Ik denk aan jou alles is die sami. Ik denk aan jou als ik jou zie. Al mijn prassen zie ik raak tati. Van die dag toe ik zie ik wil samen jou spin. Ik ga niet nog op in Navi, baby, want ik weet wat hulle mean. Ik zie ik is die kat, wat kant die is die kat en nou verliefd. Mal het gedrop in 2020 en het is een banger. Nog een banger van Crowbars is Zas. Ik meen, de song is letterlijk Zas. Jij, zij, hij is jij. Zij, hij is zij, hij is jij. Hij is Mr. Baas op je beats, het was klas. Baas van die plaats, breng je heats aan met ras. Waar het starig vandaan, maar ze weet ik het gas aan die braan. Ik vat vlam, ik moet fietsen op zas, het zit zas. Die tref voor een zoetzas, ik strip al mijn broek vast als ik check aan die koelkast. Rippers is cool, maar rip ik in die broeras. Als het lekker is fruitplas, die mensen krijgen goosebumps. Ze vangen pijn voor I&I. Ik kreeg ze bij je likes, ik word de favorite overnight. Die meisjes wil met size, wanneer ik ze eister op een mic. Zo ga maar heisten met je Nikes en hallo bijsten met je spikes van. Ik doe net zas als je kunt wat lopen in de tijd zijn. Ik doe net zas als je owens wat op je site is. Ik doe net zas als je ringenwal in een nightclub. Ik doe net zas als je kennis wat op je bike club. Ze kan niet flows als mij niet. Jij, zij is die kroos als mij niet. Wait, hold it baby. Nowadays zie ik hier vrouw voor mij niet van. Is van die kaap, ik is root van die hood. Cool in die pool, smooth move in die grooves. Gloed dat die broer wat het doen is een goon. Is Crowbars, google het bro. En die nummer feature Crowbars verras. Maar voor mij is Crowbars een verse, slaat titles af. So niks het dus nog een banger. Met de naam van Grammadulas. It's gonna. Ja, is van die hoed af, die zie Grammadulas. Zoas, zij me krijgen die pad, haal je hoed af. Voor Boeta, ik kom al voor jaren met die goed aan. Sudan, moet ik moest je koning wieso spoena. Of hoe dan, mijn naam is Doema. Ik doe het boela, ik get die boema. Soepa, bak zij ze voeka, zo cool af. Van is niet too much, zet het zich voel aan. Hoe brand die game als ik spook van mijn spiek voeka. Ik zoek maar, niet voor die moela, dan kom het zoema. Hoe kan ze mij niet betalen, maar koop je toehaan. Mijn broer van, ik gloe in mezelf en ik voel zoals Boeddha. Is true ja, ik zoek een hond wat het zus mij kan doen man. Maar toepa, man alleen zal ik u jullie cruise lag. Als ik in die boots aan, trek ik mijn bloedreboots aan. Zo broer wacht, voor ze stipt in mij moet ze je toets wat. Vraag jezelf op zijn baas zit, want ik zal voor je doen. En het is 4. Zoals jullie kan horen, Crowbars is lyrically op een ander level. Wat dan? Because hij wordt geïnspireerd door die Kaapse vlaktes en die Cape Flats represent. En allemaal zijn lyrics en zijn songs is goed wat hij gemaakt heeft. So, het is diep, letterlijk. Crowbars zit wat niemand heeft, letterlijk. En dus ik kom een song uit met de naam wat niemand heeft. En zoals jullie weten, het is een banger. Ja,
competitie chickie. Ik wil nie breek in my broer, but is iets hier binnenin. Niemand het wat ek het nie. Ek weet net ek is different. Ek flip die skrip, sy wil praat van styles, ek het verskillendes. Sy dink nog 'n man spit 'n verse, dat sy kinders singe in. My listeners weet dat ek hier sit en dit is, ek ruk die ding. Min gespin as sy voel het different, maar as jou gunsteling. Hy soek in die business in, met ligte baas, is niks gewig. Hoe kan sy my shit wil krit, as ek vir jou sal stik en spit? Doen het alleen en die manne moet weet, man kom vir die kill. Fietsen vir my en dan word sy verniel, ek sy hond op 'n beat. Wie zijn die king hulle weet? Hoekom sal ek het repeat? Sweer ek die feet en ek friet al die rippers op ek is een beast. Kom in die skill, ek ken al die techniques, like met zit al vergiet al hoe lang is ek hier. Daarom believe ek, solang ek muziek maak en altyd kopie, sal ek bly in die lied. Is hy net warm, my vlam en net vie. Sy sal verbrand van 'n man net die heat. Wie gaan my vat vir 'n beat? Wie? Ek weet nie wat my competitie chickie. Crowbuzz is so talentvol. Hy fokus net op een genre, ne? Soos hip-hop spesifiek. Hy is ook 'n R&B artist. Hy het verskillende songs in die R&B genre, soos Baby. Crowbuzz het ook heel wat 'n klomp feats is, soos bijvoorbeeld die number van DHK Bullies, saam met Laxman. Banger. Cause you can see they all look fine, you won't see them all bullying. And everybody know it's out time, colors looking like pudding. To the top, don't stop winning shows. Put the stock on my top, on my clothes. To the top with my doghouse, bro. Zeker dat ja, Crowbuzz, allemaal weet ik is een honnekop. Een man net commit met DHK en ook koppeloos. Kijk Tony en Bully breeders op broers kon nog op. Niemand kan ons stoppen, jos liever voor het is onze sport, kost support. Want die dogs is allemaal gebouwd, ze kan van DHK phone dat zij ook een bully wil own. Of ook kijk hier in die kendel en al, wat die is een champion. Soos winnen in elke section en als het kop bij die zones. Die mensen moet zo'n bloodline is beter de bone. Tegen hulle go, hulle is maar net friendly for no. Ik zie niet zijn moed niet, wat weet ze van American bullies. Ze heet hier Clooney, maar zij was nog gezien bij die kroon. Bra, hoe zit die bestes in die weeskaap, als ze zoek voor je om te broeien. And of course, Walkerai, saam met EJ CPT. Yeah. Oh. You know I grew up on the streets. In my lifetime I've seen too many guns. They say it's cool to be involved in all the heat, but it's a done deal of getting killed is what you want, man. I say we don't wanna live up in this violence. Yeah, the baby kinda break the silence. Don't get caught up in a box. Somebody's the son is getting shot up the block and there's kids in the box. I swear to God, too many guns up in. So, hoe het Crowbuzz het gemaakt? So, hy begin die klomp freestyles te drop soos die. Ja, zeker. Ik was voor 10 jaar in het donker gat. Mijn voet het nou maar is die groen getat. Yo, ik was vastgevangen in die domste kak. En daar dagen kom wat ik voel om niet om te kap. Elke ochtend als ik opstaan, als ik omgekrap. Ik zoot het in voor het tarikpijp om mijn kop te slat. Voor mijn pap het ik al klaar mijn eerste dop gevat. Mijn meditation niet mijn education opgepakt. Ik was in wijs het regie, maar dan zei ik wou het kop te vat. Ik gloe mijn eigen kop, ze kak en verkies om mijn kop te staan. Kijk in die spiegel en ik vraag me, ja was het Godse plan. Wou hij me bouwen, die struggle het om een top te land. Die mensen zoeken voor die waarheid, nou hier ik drop het aan. Geef mij net een boek in de pen en ik voel befokte stands. Jullie wonen zeker, hoekom is mijn song zo tough? Want ik doe het voor mijn Tani en voor mijn dochter braaf. Ja, ik moet uitstaan. En dit? Ja. That's the normal person. What up? What up, bro? Rapping English, my bro, man? In English? What the fuck is wrong with you? Just want to rap Afrikaans. Fuck that. Okay, so let me try with this phone rappers doing in this motherfucking game, hey? Fuck I'm that trying to niggas. do it, I'm flex on these motherfuckers. Yeah, nigga. Yo, it's Crowbuzz this time, bro. So I step on stage with my latest hit with a fake accent and I'm hating it. But I got a picture when I painted it. That's what the game's got and then I play the bitch. I made my beat and I laid in it. Life is what you make of it, bro. Don't judge by the way I speak. I eat choke and survivors would make a drip. Ha, yeah, Kyle is a fucked up colored. My hairstyle so dark I gotta cut it. People think that I'm a boss when I walk in the street, but I got a 5 hope in my wallet and I'm keeping it 100. I ain't worried about the money cause I've got it. I'm the motherfucking king and I've done it. The rap game's the name of this kingdom I'm running. Yeah, if you're talking about me, keep it positive please, cause I'm constantly spitting these words of wisdom. Honestly, I got a college degree, but you know that is me in a different version. I'm not from the game. En obvious dit.
ja. Nou da. Dis wat dat tollie nou? Sê wat dat tollie ek sê hy. Hy is al 'n groot man wat wil baas speel op 'n klein kooi. Dis my tyd nou dat tollie man staan terug man dat tollie man. Los die ding weer die lighties af man. Sien jy? Hoor het? Yo, check it. Almal weet ek fucking flow lekker. Hoekom moet ek beter met 'n ou rapper? What the fuck, you should have known better. Sy moet dit al geweet het, sy gaat nou wekkes. Oeh, sy kry 'n pyn omdat die crow het het. Tollie's always going for the go-getters. He's a pussies, dat sien kinders, but he's no better. If you cut off his tollie and then he'll grow thicker. Zij die king van college, zij moet malles. Kom ek sip je challenge en wees jou gauw wie die bal is. Wees jou gauw wie die man is. Het zij gedink dat ek bang is. Is tyd dat die man vir homebase wees wat de home run is. Jy, oom, is ek wat aan die brand is. Ek big up vir die college, ek dale alles wat mal is. I am not iemand anders, I kill you, I leave you papas. Jy, ek is die ding wat in jou gat is. Dik tollie los die kak wat sy praat. Dik tollie los die kak in jou naak. Dik tollie los die kak is te laat. Dik tollie is krouwbaas. Is krouwbaas. Is krouwbaas. Ja, is krouwbaas. Tollie, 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 krouwbaas. Check, ja. So Crowbars het so vinnig opgeblaas en viral gegaan met allemaal die freestyles op social media. En ons kan nie stry nie. Het is waarom maar freestyles. Het is so waarom dat Revolutions vir hom gesign het. Crowbars is so famous nou. Hy word gefeature op verskillende platforms, van verskillende interviews af, tot even op Carbars. So ja guys, Thijs Crowbars, but ons kan die video eindig sonder om te praat oor sy district Dom. Nee, geen voortse moet je. My broer, sy wil beef, moet sy kom. Vir jou sal ek in pieces en chop en dan vriet ek jou op. Kijk sy hem, sy kan nie compete, sy is dom. Dom. Taal sy gang sy poes, sy weet het nie. Hoe kan nou ek hem, sy sê dat ek jy met sy sê. Lyk vir my, die hy het vergiet, hy was sy fan gewees. Die evidence is hier waar hy soek vir features, toe sê ek nie. Hy sê op my level nie, praat van rap, ken het nie. Sê my wat sy street het, sy is of is het nie jealousy. Ek wil jy is battle, jy sit homself in jeopardy. Om negatively van my te praat is amper soos bless vir my. En ek voel jy offended, die but ek sal per my ready wees om tyd te maak van 'n rap, het sy ken die recipe. Ek het 'n team wat my punchlines laat jou bek gebreek. Moenie laat cocaine jou vertel dat jy Superman is. So guys, ek weet nie waar oor die beef gaan, ek weet nie hoe dit begin nie. Al wat ek weet is KGM en Crowbars beef nou. En is so by die punt waar Crowbars 'n district gerelease het met die naam van Dom, wat 4 is, waar hy vir KGM dis. Okay, en vir hom sê hoe dom is, but KGM het teruggekom met die district. Kan nie step, ek kan nie stop, ek ga boe bly. Ek's op levels, as jy aan die broek omhoor my. Even Crow, jy het baas, maar hy is so great. En hy het afgeval, hy nee, nou wil hy soet zijn. Ek sit in meetings, back to back, gaat in 'n soet zijn. Ek raak die ouwer, ek raak bitter, ek gaat cool bly. As ek meet like as 'n bitch, ek druk uit soesheid. As we sulke dinge altyd 100, soek die kans nie. So ja guys, ek hoop julle het die video gelike. As julle die video gelike het, drop 'n like, drop 'n comment en subscribe, because daar's nuwe video's op pad, okay? En julle kan ook drop 'n comment en sê vir my wie wil julle hê ek moet niks doen. Check julle.